Tja, is dit eigenlijk wel een onderwerp op zo'n vroege zondagmorgen voor zo'n persoonlijk radioprogramma? Ach, Tamor, zo slim is nou ook weer nooit. Kijk, het was zo in de jaren 80 dat ik met mijn handelswoord bij een winkel aan het eind van Zuiderdijp in stad wezen moest. Nee, geen alle doos kruidenier, waar mijn bakker, antiquair, veilingwinkel of zoiets wat in. Nee, het was een winkeltje met, laten we zeggen, allerhande hulpmiddelen waarbij menigeen toes nooit aan het bedrijf uitgegrepen ligt en het daglicht ook maar zuinig verdrogen kan. Laat staan felle zon. En door in die winkel lag het spul zomaar open en bloot achter winkelroet onder gleene zon te verschuiten. Dus een telefoontje van Oetboter bracht me als razig erin om een schiere zon weer na te prijzen. De zonneschapen en boetenkaart moesten verzorgen dat Barrel achter het glas goud op kleur en dus aanlokkelijk bleef. Voor het eigen verzoen heb ik auto in Ziestroort op stee zet en luip ik met akkentaas en zo'n grote kleurstolenbouw onder de arm op winkel aan. Een alder orenstwicht kwam bij een winkeldeur al in muid en bood me voortdurend een kop koffie aan. Nooit nee, zeg ik vanzelf. Het moet praten altijd wat makkelijker en handel komt beter op gang. Koffie werd op hot en turnbaak gezet en ik leerde mijn grote stolenbouw de noost. Maar het was geen grote turnbank, nee. Op het houten blad lag een grote dikke glasploot en het lood zich roden wat er zoal voor foto's onder lagen. Het was maar goud dat ik mijn prijslijst en stolenbouw uit hoofd kende, want ik was nooit waar ik het eerst en het laatst kijken moest en kwam ook te keur. Mij dacht dat ik klaar een bescheiden onderdeel van handel was om reden foto's, om zo te zeggen, weinig om het lief hadden. Maar aan duidelijkheid niks te roden overluiden. Handel was rap voor den gander, een zonnescherm voor de heilige even langs en kleur van douk luidt zich vanzelf ook naar de roden. Nou, juist, ja, rood.